t-shirt. Wil ik een t-shirt? Wat een omgekeerde wereld. Wat heb je voor t-shirt dan? Nou, eentje die jij graag wil hebben, want op de tweede aflevering zei je... daar wil ik een t-shirt van. Dus toen dacht ik, nou... Ik weet nog waar het van is. Namelijk Wilders, die zei... meneer Wilders, mevrouw de voorzitter, meneer de voorzitter. De vraag is, was hij vandaag wel lekker scherp? De heer Wilders. Ja, meneer Wilders, meneer de voorzitter. Ja, meneer Wilders, mevrouw of sorry, meneer de voorzitter. Ik wil dit op een t-shirt. Ja. Heb jij daar een t-shirt van? Nou, geef maar even naar voren dan. Dat is toch gezellig? Oh, ik ga er niet in gooien. Nou, pas op voor het trappetje. Oeh, dat gaat heel hard. Even. Wat lief zeg. Helemaal gemaakt. Ach, nou kijk, hallo, ik ben Arjen. Hallo. Wat lief dat je dit helemaal hebt gemaakt. Ja, meneer Wilders, mevrouw of sorry, meneer de voorzitter. Wat geweldig. Hoe heet je? Ik ben Sander. Ja. Sander, wil je... Ik heb hem zelf ook. Je hebt hem zelf ook, ja. En wat leuk, Sander. Wil je een t-shirt terug? Tuurlijk. Ja, oké. Wat is je maat? Een M. Een M. Oké, dan gaan we even kijken. Dan geef ik je een M mee naar boven. Hier, JP. Zo. Ja, best wel goed eigenlijk. Oké, Sander, voor jou een M van Lubach. Wat lief dat je een shirt hebt meegenomen. Applaus voor Sander. Toch, hey. Hey, snel, we moeten beginnen. Wat is je vraag? Welke contour gebruik je? Want je bent de hele tijd snatched op camera. Wat zegt ze allemaal? Roos, weet jij dit? Welke contour gebruik ik, want ik ben snatched op camera? Wat is snatched? Dus dat je gewoon heel goed uitziet. Oh, dankjewel. Strak, snatched. Ik ben fucking snatched, baby. Dit ga ik thuis vertellen aan mijn puberkinderen. Die vinden dit heel leuk. Oké, contour, weet ik niet. Dat wordt op mij gesmeerd terwijl ik aan het script aan het werken ben. Ik ga op een stoel zitten en dan komt er een mevrouw... en die gaat met allemaal flap, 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 flap. En dan kijk ik in de spiegel en ben ik 10 jaar jonger en dan ga ik dit presenteren. Dus ik weet het merk niet. Misschien kan iemand aan Carolina vragen wat het merk van de contour is? Carolina zegt... Dat het te veel is om op te noemen. Te veel om op te noemen. Dat is niet een goed ding. Zo snatched ben ik dus niet. Er is heel veel shit voor nodig. Oké, nou, bedankt voor deze confidence boost. We gaan snel beginnen. Dat vind je vast hartstikke goed. Wie is nou Janine? Wie is Janine? Dat heb je de hele avond over Janine gehoord. Je weet niet wie het is. Kom er even bij. Janine Abbering is de eindredacteur van het programma. Maar... Omdat ze zo chagrijnig was vandaag. Dat is helemaal goed gedaan. Goeie vraag, mevrouw. Ja, Janine is al mijn beste vriendin al 26 jaar of zo. Dat gaat maar door. Zo gaat dat. Let's take a picture first. You can all take a seat. And then, because otherwise you'll be blocking the person behind you. David, we'll be facing you and can we get some light on the audience? Yay! Now, one of your writers' moms is in the audience. Yeah, Who's I heard. that? I don't know Who's if the I'm mom of the writer? There she is. Yeah. Hi! I don't know if I'm allowed to say whose mom you are, but I know. Yeah, I know. It's Diederik. Yeah, okay. But I don't know if Diederik was comfortable. Laten we Diederik er even bij halen. Diederik. How are you? Okay. Take a pic. Wat wil Diederik? I just told her before that when we were young, we never had dinner on a table. We always had dinner in front of the TV. Yeah. And that was because of Frank Drescher. Oh. Wow. That's so nice. Ben je oké? Oké. Can she come down? Come down. And Oh, I'll de take- moeder van Diederik, dames en heren. Oh, that's nice. En je zus? That's your sister?
sister and the mom. No, Diederik is ambushing the show. We're gonna take a family portrait. Dag, hallo. Come here. Hallo Arjen, hallo. Hi, Hallo. how are you? Nice to meet you. Here, come here. Moet ik hierbij? Nee, ik ga je... Dit is Here, een come, intimate we'll take family a moment. family portrait. Ja, ik wil ook. Oh nee. Oh, this is nice. Awesome. Thank you very much. Oh, thank you. Wonderful. Thank you. Nice meeting you. Okay. Thank you. Thank you, friend. She has to return back to Amsterdam. Give it up one more time, friend Russia. Thank you so much. Is er iemand die al een vraag heeft? Steek je vinger op ogen of roep gewoon. Ja, dat is een vraag. Wat zeg je? Wanneer ben ik jarig? Wat lief. Ben je iets van plan of zo? Waarom wil je dit weten? Heb je mijn Odido-gegevens gevonden? Ontbrak er nog iets? Wat is het? Waarom wil je het weten? Ja. Volgens mij zijn we ongeveer even oud. Oh, we zijn ongeveer even oud. Oeh. Dat zou goed kunnen. Wanneer ben jij jarig? Ja, oké. Dit gaat heel lang duren, dit. Ik ben geboren op 22 oktober 1979. En jij? Nee, 24 april 1979. Ah, dan ben jij ouder. Maar het is wel applaus, tuurlijk. Maar dan weet je dus wel hoe het is om 46 te zijn. Hoe is het om 46,5 te zijn? Want dat weet ik nog niet. Ook wel oké? Ja, hoe bevalt het zo tegen de 50? Is het lastig? Ja, het doet mij ook pijn. Ja, jij begon erover. Ik wilde dit überhaupt helemaal niet bespreken vandaag. Maar en hoe heet je? Tamar. Tamar. Oké, en met wie ben je hier? Met mijn zoon. Met je zoon. Ja, dan ben je zo oud, dus dan heb je zulke zoons. Oh, het is verschrikkelijk. Maar leuk dat je er bent, Tamar. En de zoons die er al veel ouder uitzien dan zou moeten kunnen. Ja, nog een vraag. Ja. Nee, ja, meer vraag. Ja, daar. Ben je wel eens te laat en waarom was het vanavond? Ben ik wel eens te laat? En waarom was het vanavond? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik ben hier al sinds 7 uur vanochtend. Dus ik ben niet te laat. Nee, we begonnen wat later, dus wat ik al zei, omdat we nog actualiteit in het script moesten verwerken. Dus we noemen altijd op een gegeven moment, dat heet het script op slot. Dan zitten jullie al in de zaal, dan is het 5:10 of zo. En dan roepen wij door alle chats, zeggen we, jongens, script is op slot, script is op slot. En dan gaan we het printen en dan gaan we het maken. En nu was het, terwijl we naar beneden liepen, echt maar 5 minuten geleden, was het script moet weer open, want er was iets aan de hand. Dus ik was niet te laat. Maar ik ben niet te laat. Nee, ik vind mensen die te laat zijn, vind ik minder waardige wezens. Ik weet niet wie ik beledig, maar je hebt het aan jezelf te danken. Ik vind mensen die te laat zijn, die stelen gewoon tijd. Dat is onbeschoft, toch? Ik heb een vriend, die komt altijd te laat. Weet je, als je stel je spreekt af met 3 vrienden. En je zit in een kroeg. En je weet, die 2 zijn er al. Prima, dan kom je een keer te laat. Maar ik heb een vriend, die komt gewoon te laat als ik in mijn eentje ben. Dus we spreken af in de kroeg, komt hij 1 uur te laat. Zit ik in mijn eentje in een kroeg. Weet je hoe duur mijn uren zijn? Ik zei tegen hem, dan kun je net zo goed mijn fiets stelen. Hij zegt, nee, dat zou asociaal zijn. Nee, dit is pas asociaal. Dus ik ben tegen te laat komen. Dus nee, ik ben nooit te laat. Ben jij wel eens te laat? Regelmatig. Regelmatig. Nou, dan krijg jij geen t-shirt van mij. Ja? Wat is je favoriete onderdeel van de Olympische Spelen? Mijn favoriete onderdeel van de Olympische Spelen? Ach, wat heb ik genoten van de Olympische Spelen. Oh, al die verschillende disciplines. Oh, met al die prestaties van al die mensen. Oh, en als je steeds weer dacht dat het nog niet gekker kon, was er weer iemand nog weer beter. Qua tijd of afstand. Boah! Voor de televisie zitten glunderen als er dan weer iemand een medaille haalde van een bepaalde kleur. Nou, volgende vraag. Ja, daarboven. Ik heb geen idee. Ja, zeg maar meer. Ja. Jullie kunnen met het item best wel de mening van Nederland beïnvloeden. Ja, althans, weet ik niet, maar... Ja. Ga je om met die verantwoordelijkheid? Kunnen bedrijven bijvoorbeeld bij jullie pitchen? Nee, ben je mal? Wat een goed idee. En dan heel veel geld vragen, ja. Ja, wat goed dat we een soort lobby-uitwerkingsbedrijf worden. Nee,
Nee, ik snap wel wat je vraag is, maar het antwoord is wel... nee. We zijn echt redactioneel onafhankelijk. Dus we zullen nooit iets doen omdat wie dan ook het zegt. Dus geen lobbygroepen, geen bedrijven, geen omroep. Zelfs RTL heeft ook niks te zeggen over wat we doen. Dus het is geen politieke partij al helemaal niet natuurlijk. Dus het is altijd een eigen redactionele afweging of we iets doen en hoe dan ook. Tuurlijk krijgen we wel veel tips, maar dat zijn dan nooit belanghebbenden waar we dan zonder enige check op ingaan. Dus er zijn wel eens mensen die ons mailen van... ik ben van, weet ik veel, Wakker Dier en dit en dit is er aan de hand. Maar dan gaan we goed kijken of het echt klopt en of het ook voor ons een interessant journalistiek haakje heeft. Dus het is niet zo dat we ons dingen laten aanleunen van grote partijen. En hoe we omgaan met die verantwoordelijkheid. We proberen het altijd een beetje te verstoppen. Althans, voor onszelf. Want even los van of het daadwerkelijk zo is dat de wereld zich iets aantrekt van mijn gebrabbel achter dit tafeltje, is het ook niet goed als we daar te veel rekening mee houden. Want als we 's ochtends in de vergadering zitten met z'n allen zo van... hoe kunnen we het meeste impact hebben op de maatschappij? Dan maken we een ander programma dan wanneer we zouden zeggen... waar hebben we het meest om gelachen? Wat vonden we het stomst vandaag? Wat moet er in de show omdat we het grappig vonden? Dan wordt het een ander programma, snap je? Dan worden we een soort nieuwsuur. En dan heb je ook verantwoordelijkheden. Dan mag je bepaalde onderwerpen niet laten liggen. En hoe groot je onderwerpen brengt. Dus we zijn bewust dat niet aan het doen. Maar goed, dat er vervolgens iets in de wereld gebeurt met onze informatie... daar kan ik soms ook niet omheen. Nee, dan krijg je ineens hele gênante berichtjes dat Dick Schoof zegt van... ja, Lubach vond ik wel grappig, ja. En dan, dat was ook weer niet de bedoeling. En je zegt, ja, nog meer vragen? Ja, helemaal bovenin. Ja, douchen, eten, masten. In welke volgorde? Douchen, eten, plassen? Nee, masten. Wat? Masten. Ken je dat? Vasten? Wat zegt hij allemaal? Jullie moeten even naar voren fluisteren, want ik versta het niet. Nog één keer. Douchen? Masten. Gasten? Masten. Vasten. Douchen, eten, vasten? Wassen. Wat doe jij? Ik snap het nog steeds niet. Wat een gore beweging is dit. Oké, wat doe jij? Ik snap het gewoon echt niet. We gaan zo douchen, eten. Ik loop even naar jullie toe, want ik ga... Wat zegt hij? Wat zei hij? Masten. Masten? Wat is masten? Is dat... Wat gebeurt hier allemaal? De achterste rij mag naar huis, die hebben we niet meer nodig. Masten? Ik ken dat helemaal niet. Wel leuk dat jij heel lang uitbeelde wat het was. Masten, ja. Ja, het wordt er niet leuker op, maar wel, ja. Nee, ik snap het. Het is een... Sorry, ik bedoel het niet. Maar het is een... Oké, laat maar. Oral sucking. Oké. Jurg, wat gaan we doen? Douchen, eten of masten? Nog meer, daarbovenin, ja. Ga je dit jaar nog een nieuw hitje uitbrengen? Ga ik dit jaar nog een nieuw hitje uitbrengen? Dat hoop ik. Je brengt altijd liedjes uit en dan hoop je dat het een hitje wordt. Maar ik ga hopelijk nog wel een paar liedjes uitbrengen, ja. Ik heb dit jaar 2 liedjes al uitgebracht. Het zijn een beetje... Heb je het over die liedjes? Nou, ik dacht misschien komt er nog een nieuwe. Ja, er komt nog een nieuwe. Ik heb bijvoorbeeld deze. Groeten van mijn stem. In mijn hoofd heet hij. Niemand kent het, maar dat geeft niks. Het is een soort hobby, is het. Daar echt. Waren mensen aan het meeswingen? Jullie waren aan het meeswingen, yes! Ja. Maar ik ben meer aan het maken. Maar ja, ik zit nu weer vol in het programma. Dus ik heb deze gemaakt in de tussenliggende periode. En ik heb wel een paar dingen. Maar ja, ik heb gewoon niet zoveel tijd om het af te maken. Want ik ben een tv-programma aan het maken. Wat ook heel leuk is, hoop ik. Dus, maar misschien komen er een paar liedjes nog aan. Ja. Jullie zijn enthousiast daarover? Ja, Absoluut. Nou, fijn. Oké. Bedankt voor de bijdrage aan het gesprek. Ja, was dat een goed antwoord? Je hebt er al zin in. Oh, nou, dan ga ik zeker een liedje uitbrengen. Ja, jij hebt ook een vraag meteen. Ook over muziek, ja. Mede-producer, heb je zelf ook een aandeel in de muziek die voor Zondag met Lubach, of nou voor Lubach zelf? Jij bent ook producer? Ja, ik ben ook producer. Als mede-producer? Ja, ik maak eigenlijk bijna alle muziek. Dus als je dingen hoort, zoals bijvoorbeeld de tune... Oh, dat is niet de tune. Dat was niet de bedoeling. Wacht even. Ook niet. Waar is die dan? Oh, deze.
Die heb ik geschreven met Tangerine, de band Tangerine. En ik heb hem zelf geproduceerd. Dus bijna alles wat je hoort, heb ik wel een hand in gehad of gemaakt. Ja. Ja, leuk toch? Ja, behalve deze, die niet. Ach, kut. Oh, was het maar waar. Nee, dat is Dr. Dre. Wat? Ik weet niet eens waar dat vandaan komt. Dat hoor ik altijd als ik klaar ben met masten. Nee. Hebben jullie dat niet? Ben ik... Oh, wat een gore uitzending. Oké. Oh. Wil je misschien de band wat voorbij roepen? Ja, ik wil de band er best wel bij roepen. Maar ik weet niet al hun namen. Dat is een beetje gênant. Nee, dat is een beetje trist. Dan ga ik het aan ze vragen. Zullen we ze erbij halen? Hier is de band. Nee, luister. Ik heb wel, weet het wel. Wacht. Ik weet het wel. Nee. Ik zeg, ik weet de naam niet, maar dat is niet waar. Want jij bent Tessa, weet ik. En Jasper? Hilde? Ja. En die had een moeilijke naam. Ippie? Clippy? Nee, wat is het? David. David! Hoe kan ik dat Clippy hebben onthouden? Hoe heb je je voorgesteld dan? Als David wel? Nee, ik heb mijn naam niet gezegd. Oh! Want ik weet zo. Maar wat zei je dan? Clippy of Flippy? Ik zei... Wat zei je? Griepie. Oh, je hebt een griepie! Oh, Oké, dit is het gênantste wat me vandaag is overkomen. Clippy griep. Oké, David heeft een griepje, jongens. Rustig. Beetje afstand bewaren. Oké, maar ik wist jullie namen dus wel, behalve David. Ja, dat is nog een vraag, ja. Heb je een favoriete Pokémon? Heb ik een favoriete Pokémon? Ik moet eerlijk zeggen, ik weet niet zo heel veel van Pokémon. Nee, dat was best wel gênant. We hebben het er laatst ook over gehad, want ze bestaan 30 jaar. En toen zei iemand, Janine, die weet nog minder van Pokémon. Janine is onze eindredacteur. Toen zei iemand Pikachu. En toen zei de ander, wie is er van Pikachu? Ja, Pikachu van Ash. En toen dacht Janine dat dat zijn achternaam was. dat Pikachu van S heet. Alsof je zo in de telefoon moet... Ja, hallo met Pikachu van S, ik bel even over de waterleiding. Maar nee, op dat level zit ik nog niet. Maar nee, verder, ik ken eigenlijk alleen maar Pikachu en noem nog eens een paar dingen. Charizard Eevee? Wat? Oh, je hebt iets op je shirt staan. Quick Attack. Ja, dat is de aanval. Ja, dat is zijn aanval, tuurlijk. En hoe heet die Eevee? Eevee, nou, dat is vanaf nu mijn favoriete Pokémon. En is dat ook jouw favoriete Pokémon? Het is niet mijn favoriete, maar wel Oh, ja, aangezien je er een t-shirt van aan hebt. Het is de favoriet van mijn vriendin. De favoriet van je vriendin? Ja, want zij kijkt ook de hele dag naar dat t-shirt. Jij zelf niet natuurlijk. Heeft zij dan een t-shirt aan van jouw favoriete Pokémon? Nee. Nou, relatietip van mij. Doe er wat mee. Nog meer vragen? Ja. Hoe ziet je ideale collega eruit als je het samenstelt? Hoe ziet mijn ideale collega eruit?